dames en heren. Het is voor mij een hele eer om deze festival te kunnen mogen openen. Pencaksilat is eigenlijk geen sport, quote unquote. Het is een gedeelte van een cultuur waar men de innere strength, mentaal, een goede pencaksilat gaat niet demonstreren om tegen iedereen te gaan vechten. Nee, nee. Hij moet dus zichzelf kunnen beheersen. Dat is echt een pencaksilat, man. Die gaat niet erop uit om een beetje op straat en iedereen uit te dagen om even af te rousen. Nee. Hij moet zich kunnen beheersen. Dan is hij pas een goede pencaksilat, man. En daarom is een perguruan pencaksilat, die geeft een physical training, ook mentale training nodig. Ik vind het zo geweldig dat die jonge dame daar zo even een demonstratie heeft gegeven. Kom jij maar even hier boven. Kom jij maar hier boven. Wat is je naam? Jess. Jess. Hoe oud ben je, Jess? 12. Echt waar? Hoe lang heb je de pencaksilat geleerd? Zeven jaar. Zeven jaar? Oh, nou, blijf er weg. Blijf uit mijn buurt. Je deed het zo geweldig. Ik wou dat ik zo kon. Ja? Ja, oké. Drie keer. Dames en heren, was dat voor mij, dat ik ben erg blij mee. Dat ik dit nog kan meemaken in mijn laatste jaar als ambassadeur van Indonesië. Ik heb 2 jaren de verhouding van Indonesië en Nederland een beetje gekoppeld. We hebben een relatie van meer dan 350 jaren. 350 jaren hebben we een relatie met Nederland. Haat en liefde, haat en liefde, haat en liefde. Maar God zij dank. De relaties nu is zo geweldig. Zo goed. We hebben gezegd, nou laten we alles vergeten. Geen oude koeien uit de sloot halen. Maar hand in hand de toekomst tegemoet. En daarom ben ik ook uitgestuurd naar Nederland door mijn president. Theoretisch mag ik niet meer ambassadeur worden, ik ben te oud. Maar de president heeft mij gekozen omdat ik een beetje van het Nederlands weet. Ik ken de Nederlandse taal een beetje, de Nederlandse geschiedenis, de Nederlandse cultuur. Dus zo kan ik een brug zijn voor het opbouwen. Nederlands niet, excellentie. Het bouwen van een relatie. En ik ben trots en blij. Na 63 jaren of afhankelijkheid van Indonesië is het de eerste keer dat de premier, minister-president Balkenende op onze receptie kwam, de proclamatiedag. Nooit gebeurd. Nooit gebeurd. Maar vorig jaar kwam hij.